Tour of Taste. Nieuwe opzet Transport Compleet Venray. Het is vandaag 14 november. Dit is het PLM-Maasjournaal. De Juniorkamer Venray organiseerde donderdagavond de Tour of Taste. De deelnemers kregen heerlijke hapjes en konden tegelijkertijd netwerken. Als kers op de taart werd er voor het goede doel een mooi bedrag bij elkaar gebracht. Afgelopen donderdag vond de Rabobank Tour of Taste 2014 plaats. Dit jaarlijks terugkerend culinair evenement wordt georganiseerd door de Juniorkamer en wordt jaarlijks door 250 gasten uit de regio bezocht. Dit jaar organiseren wij dat voor de 18e keer. En wij organiseren een rondreis langs de verschillende restaurants uit de regio Venray, maar ook het Venray zelf. En met de opbrengsten van vanavond sponsoren wij een van de goede doelen die wij ondersteunen als Juniorkamer. En welke restaurants doen er vanavond allemaal mee? Dit jaar doen er mee Brine, daar staan we nu. Die zijn hier een heerlijk gerecht aan het bereiden. Hostellerie de Hamer doet mee, de Eetkamer, de Zwaan, de Bijenkurf en Brasserie Floris. Dus, en daarbij zijn de Eetkamer en Floris zijn nieuwe deelnemers op de tour. Ook dit jaar kunnen de gasten zich verheugen op gerechten van verschillende restaurants uit de regio. Vanavond hebben we een stukje zeebaars in vattenfolie verpakt. Daar zit een klein beetje risotto van venkel onder, wat groenten. En daar komt dan apart bij in zo'n klein pipetje een kreeftenbouillon. Hier zit de risotto in, daar zit de groente in, de zeebaars. Dat gaat heel even in de oven. En daarna maken we een klein gaatje en dan komt er een pipetje in met de bouillon. Mensen krijgen dit geserveerd, knijpen het pipetje leeg, halen het vorkje weg en eten het lekker op. Elke deelnemer had zijn eigen reden om mee te doen aan de Tour of Taste van dit jaar. Nou ja, wij vinden het wel leuk om lekker te eten en een lekker glaasje wijn erbij te nuttigen. En wat vind je er tot nu toe van? Tot nu toe vinden we het heel erg lekker. We zijn gestart bij de Zwaan en daar hebben we heerlijk gegeten. En hier staat het voor ons uitgestald. Nou, we steunen natuurlijk een goed doel met een supergezellige avond vol culinaire verrassingen, lekkere drankjes en een geweldig feest. Daar doe ik graag aan mee. Ik vind het bijzonder dat je elke keer op een andere locatie komt en het dus van binnen kunt kijken en allerlei lekkere gerechtjes krijgt. Het is heerlijk. Met de opbrengsten uit eerdere edities realiseerde Juniorkamer Venray onder andere het logeerhuis Kapstok, een levensreddend netwerk van AED's en speel- en picknickweide het Speelvlak. De Juniorkamer Venray maakt tijdens deze tour haar nieuwe goede doel kenbaar. We hebben dit jaar een nieuw project waar wij mee gaan starten. We gaan op het vlak water. Daar hebben we een aantal jaren geleden een speeltuin gerealiseerd. En die willen we nou gaan uitbreiden met een grote speelbak die gevuld wordt met water. Dat ook daar in de zomer lekker door kinderen in gespeeld kan worden. Buiten dat het evenement werd afgesloten met een spetterend feest bij Floris, heeft ook iedereen heerlijk genoten van het lekkere eten. Met een nieuw concept kan Transport Compleet Venray tevreden terugkijken op de beurs die de afgelopen dagen werd gehouden in de evenementenhal in Venray. Transport Compleet werd samengesteld door regionale en landelijke spelers uit de transportbranche. Met focus op de regio en haar ontwikkelingen werd dit jaar gekozen voor een nieuwe opzet. Dit is de 4e editie en 3 jaar lang al gedraaid. En we kregen van de grote merken die hier ook staan te horen, het moet anders. Nou ja, wat is er dan verstandig om samen aan tafel te gaan zitten, samen te luisteren, goed naar hun te luisteren. Wat is hun markt, hoe beweegt die zich? En daar hebben we een concept op gemaakt, in samenwerking ook met hun. En ja, daar is dit resultaat uitgekomen. En daar zijn we super trots op. Het was voorheen toch het redelijk standaard concept met rechte paden, hele lange paden van voor tot achter. Nou, we hebben nou een veel intiemer beeld gecreëerd door 2 sterren centraal te positioneren in de hal. We zijn een demo rijden met een aantal trekkers, buitengeladen opleggers. Nou, dus onze instructeur die is van 3 uur 's middags tot 9 uur 's avonds onderweg. Goed aangeslagen. Lezingen hebben we georganiseerd. Wij hebben onderwerpen aangedragen en vanuit de evenementhal zijn wat onderwerpen aangedragen. Aan de hand van speerpunten is er gewerkt met diverse thema's. Waar we voor gekozen hebben is om de full service concept waar wij onbekend staan.
is normaal gesproken het restaurantgebeuren bijvoorbeeld dat de exposanten zich in een andere ruimte kunnen begeven om even rustig van de vloer weg te zijn. Nou, de markt geeft aan, wij willen het hier Bourgondisch, we willen weer swoon. Nou, dan hebben we gezegd van oké, wat moeten we dan doen? Nou, 1 en 1 is 2. Bourgondisch eten, we zitten hier in de streekproducten, de champignons, de asperges. Daar is de chef-kok uitvoerig mee aan de gang gegaan. En hebben we gezegd van nou, laten we dan het restaurant dit jaar implementeren. Dat de gasten niet meer van de beurs afgaan, maar op de beurs blijven. De andere mensen, de sales managers ontmoeten en hier gebruik maken van een hapje en een drankje. Een van de speerpunten was het delen van kennis. Nou, kennisoverdracht waar we bijvoorbeeld op ingestoken hebben is onder andere een innovatieplein. Daarin zie je echt de kracht hoe dat we van het hockeysysteem afgegaan zijn. We willen ook die beleving creëren open. Daar zie je een product van A tot Z helemaal uitgebeeld. Wat zijn trends en ontwikkelingen op dit moment in de transportbranche? Ja, hun markt zegt transportcriminaliteit, echt op nummer 1. Daar zijn ook lezingen doorgegeven hier door 4 bedrijven. En de havensituatie in Wansum. En dat heeft, de gemeente heeft daar een gesprek over gevoerd. Er was een open opzet met de bedoeling bedrijven met elkaar te verbinden, kennis over te dragen en diverse werkwijzen te laten zien. De ontwikkeling is ontstaan in samenwerking met de evenementenhallen. De evenementenhal heeft de mogelijkheid geboden aan ondernemers om de nieuwe innovaties, de nieuwe ideeën en plannen die ze hadden, om die op één plein te presenteren. Zodat we door de samenwerking die we met elkaar hebben op zo'n plein in ieder geval kunnen bewerkstelligen dat we niet als een grijze muis ten onder gaan in een grote truckmassa die op zo'n beurs tentoongesteld wordt. De nieuwe opzet behoeft nog wat verbetering. Nou, wij zijn erg tevreden. Het is mij dit jaar goed bevallen. We hadden, van het afgelopen jaar hadden we een bittere nasmaak. De beurs, dat hoorden we ook van de collega's, viel niet meer goed. We hadden weinig bezoekers. Maar ik vind dat de heren hier van de organisatie het goed opgepakt hebben. Nieuwe opzet, goede uitstraling. We hebben ruimere plekken, het komt veel beter over. De reacties hier in de collega's zijn allemaal goed en ook van mijn klanten. Ik vind het echt een regionale beurs. Ik kan mijn bedrijf hier perfect presenteren. Ik heb de hele dag goede aanloop van gerichte klanten, ook van leveranciers. En klantenleveranciers die ik nou in 3 dagen al gezien heb, ja, die kan ik in zo'n kort tijdsbestek allemaal niet gaan bezoeken. Dus het is voor mij voor herhaling vatbaar en ik zal er volgend jaar weer, zoals het er nou zit, weer zeker staan. Het is de hotspot 1 waar natuurlijk Venlo en Venray onderdeel van uitmaken. En hun markt geeft ook echt aan van ja, wij hebben gewoon dit platform nodig. Ja, een mooier signaal kun je niet krijgen. Het aantal bezoekers is misschien, als je zo hier rondloopt, denk je van nou ja, dat valt op zich wel mee. Maar de kwaliteit van de bezoekers die we hebben is met name erg goed. Heel erg goed. Ik denk dat het ten opzichte van voorgaande jaren echt een afwijkend beursconcept is geworden. En ja, eigenlijk een beetje ontstaan door een samenwerking van een aantal standhouders en de evenementenhal. Want toen wij de uitnodiging kregen om dit jaar weer deel te nemen, zeiden we ja, nou dat willen we wel. Maar dan wel heel graag met een iets gewijzigd concept. Wanneer de komende beurs in 2015 zal plaatsvinden is nog onduidelijk. Maar dat deze er gaat komen, dat staat vast. Ik ben ervan overtuigd dat het volgend jaar beter en strakker en groter wordt. Ja, zoals wij het nu kunnen beoordelen, voor ons zeker voor herhaling vatbaar. Feit is wel dat nu het nieuwe draaiboek gecreëerd is. En je moet vooral kansen zien en niet in doem denken. Die ondernemers die hier staan, die doen dat. Nou, daar zijn wij super trots op, want die hebben wij nodig. Maar één ding weet ik namens het evenement al zeker te zeggen. Hè. De basis is gezet, de mensen zijn nieuwsgierig geworden. Dus volgend jaar moeten we knallen. Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond en vannacht valt er wat regen en koelt het af tot ongeveer 8 graden. Morgen overdag is het bewolkt en zijn er perioden met lichte regen of motregen. Later op de dag is er kans op opklaringen. Het wordt maximaal 12 graden. Zondag is het overwegend bewolkt met hier en daar wat regen en langere droge perioden. Het wordt zondag maximaal 11 graden. Dit was het PLMA-journaal. Ik wens u een fijn weekend en tot de volgende keer.